De dingen die in mijn boeken beschreven werden, dat zijn vaak de dingen waar in het dorp een protte oer rabben wordt en een protte praten wordt en waar net hier eigenlijk precies van weet van hoe het nou eindelijk zit. En dat zijn toch echt wel de dingen die het mensen leven binnen huis houden. Het is soms ook wel eens roeg en rauw beschreven, precies eigenlijk zoals het gaan kan op een dorp. Dat ze bij wijze van spreken dat ze denkt dat ze bij de bakker schenk is. En op dat ze maar om de tafel zit te praten. Dat krijg ik heel vaak als compliment. Dat mensen hun sabelutsen vielen bij de mensen uit de boeken. Het geloksband pakt het verhaal op van Vlammen. Het personage wat in Vlammen heel bot naar voren komt, dat is Betty Blubber, de dorpsnal van Friesem, een beetje grafwijs zijn. Ze is nou mem en ze begint haar verantwoordelijkheden te kennen. Maar toch heeft ze op een gegeven moment, als ze wel wat beter in haar vel zit. En haar oude maten komen dan op een gegeven moment weer op het prappen. En dan zullen ze het jaar maar een concert organiseren van een hoenekop in Friesem in het dorpshuis. En dan rekent ze het weer onder de betjoening van Emiel, van de zanger van de hoenekop. Die vindt ze natuurlijk helemaal fantastisch. En haar oude maten en ze krijgt een drankje te vullen. Dus het lijkt dan wel even dat je denkt, oh Betty wat dorst, want het gaat weer helemaal de verkeerde kant uit. Maar goed, uiteindelijk dan rint het in mijn boeken altijd wel heel goed. En dan hoe wint de romantiek ik wel, zeg maar zeggen. Maar dat gaat net altijd even flap. Doe net zo zielig door die zoon van Sier. Verzoek de kater, verzoek de